Hallo, ook voor dit filmpje geldt dat dit gaat over hoofdstuk 11 voor de HAVO van systematische natuurkunde of metrische beeldvorming, wat identiek is aan hoofdstuk 12 voor de Atheneum systematische natuurkunde. Dus in de rest van het filmpje zie je in plaats van 11, 12 en dat is geen vergissing. Hallo, hier waren we gebleven bij het vorige filmpje, bij de soorten straling en de manier waarop dat je die noteert. Gaan we verder met vervalsing kernreacties. Heel belangrijk daarvoor is de Bell 25 aan. Daar vind je een hele hoop radioactieve isotopen. En voor elke isotoop kun je daar verschillende gegevens op zoeken. Als de isotoop radioactief vervalt, dan zendt die straling uit. Welke straling is dat dan? En welke hoeveelheid energie komt er daarbij vrij? En wat is de halveringstijd van de isotoop waarover het gaat? Die kun je daar alle drie vinden. Tabel 25a, hele belangrijke tabel voor dit. Bij elke verval en elke kernreactie die er plaatsvindt, heb je twee behoudzetten. Een behoudzet van ladingsgetallen, dat betekent dus dat de elektrische lading behouden blijft. Er kan dus geen lading verdwijnen of bijkomen. En het massagetal, dat betekent dus dat het aantal protonen en neutronen ook behouden moet blijven. Die kunnen niet zomaar verdwijnen. Nou, hier twee voorbeelden van kernreacties. Hier heb je natrium, 24 kerndeeltjes waarvan 11 protonen, die valt uit 1 en er komt een beta-deeltje bij, een elektron. En magnesium, nou even kijken of de behoudzetten kloppen. Hier heb je 24 kerndeeltjes en hier heb je 0 kerndeeltjes plus 24 kerndeeltjes. Ja, voor dus 24 en na 24, dat klopt precies. De lading is hier 11 plus 11 protonen, even kijken, die valt uit in 12 protonen en een negatieve, dus 12 min 1. Ja, dus ook lading is hier dus op plus 11 na de pijl, dus deze reactie die is mogelijk. Hier heb je nog een reactie, hier heb je een neutron, die valt uiteen in een elektron en een proton. Nou, eerst maar eens even kijken, het massagetal, het aantal kerndeeltjes is voor de reactie 1 en na de reactie 0 plus 1, dus dat is goed. De lading is voor de reactie 0 en na de reactie is hij min 1 plus 1, dat is ook 0. Dus deze reactie is ook volgens de behoudzet in ieder geval mogelijk. Nou, sommige radioactieve kernen die vallen natuurlijk, hè, dus vanuit jezelf, dus zonder dat je daaraan wat moet doen. Maar je kunt ook kernen kunstmatig tot verval brengen, dus dat ze uiteenvallen. Bijvoorbeeld door ze te beschieten met een alfadeeltje. Een alfadeeltje is een kern van 4,2 helium. We hebben het al eerder over de straling gehad die er vrijkomt bij radioactief verval. Je moet een aantal dingen van weten. Beta-straling dringt verder door in materiaal dan alfa-straling. Oftewel, met andere woorden, beta-straling heeft een groter doordringend vermogen dan alfa-straling. Oftewel, de dracht, de afstand die een deeltje aflet in een stof van een beta-deeltje is groter dan die van een alfa-deeltje. Gamma-straling die komt nog verder. Hier heb je een soort van grafische voorstelling hiervan. Hier heb je, dit moet een alfa-deeltje voorstellen, helium. Dit is een beta-deeltje, een proton. En deze golfjes, die moet gamma-straling voorstellen. Nou, je kan zien, een papiertje is al voldoende om alfa-straling tegen te houden. Die andere twee, die gaan daar gewoon doorheen. Een plaatje van aluminium is al voldoende om een beta-straling tegen te houden. Maar de gamma-straling, die gaat er gewoon doorheen. En je hebt echt heel veel dik materiaal nodig, van, bijvoorbeeld van lood, om een groot deel van de gammastraling te kunnen tegenhouden. Ja, dus het doordringend vermogen van gammastraling is veel groter dan dat van beta-straling en die is weer groter dan die van alfa-straling. Nou, heb je ook nog iets als ioniserend vermogen. Ioniseren is het losmaken van een elektron uit een atoom. Alfa-straling kan dat beter dan beta-straling. Oftewel met andere woorden, alfa-straling heeft een groter ioniserend vermogen dan beta-straling. En gamma- en röntgenstraling hebben een groot doordringend vermogen, maar juist weer een klein ioniserend vermogen. Dus het is blijkbaar het een of het ander. Of je hebt een groot doordringend vermogen en dan dus een klein ioniserend vermogen, of andersom. Nou, is dat dan erg ioniserend vermogen? Nou, dat kan wel degelijk erg zijn. Bijvoorbeeld, stel dat dit moet een DNA-streng voorstellen, dat is je erfelijk materiaal wat in je lichaam zit. Als dat wordt geraakt door een alfa-deeltje, dan kan hier schade optreden. En dat is vervelend, zeker als je later kinderen wil hebben. Dat kan heel vervelende toestanden opleveren. We gaan even verder nog met een aantal metrische beeldvormingtechnieken. Scintigrafie. Scintigrafie is eigenlijk een camera. Die camera die registreert geen
zichtbaar licht, zoals een normale camera doet, maar die registreert gammastraling. En het beeld wat je dan krijgt heet geen foto, maar een scintigram. Die gammastraling die kan vrijkomen, zoals bekend is, bij verschillende soorten van reacties, vervalsreacties. Hè. Dan heb je ook tracers. Tracers, dat zijn radioactieve preparaten die mondeling kan innemen. Die radioactieve preparaten die zenden straling uit, dus je kan precies zien waar ze zijn in het lichaam. En dat kan van belang zijn, bijvoorbeeld bij darmonderzoek wordt dat vaak gebruikt. En dit is dan een soort van apparaat die dan in staat zijn die tracer te volgen. Nou, nog een beeld van mysterie is de PET-scan. En een PET-scan die werkt met positronen. Dat zijn, die worden ook in het lichaam ingebracht. En positronen, dat zijn net zoiets als elektronen, alleen zijn ze niet negatief geladen, maar positief geladen. Als die samenkomen met een elektron, een positron en een elektron, als die samenkomen in een weefsel, dan vernietigen ze elkaar en dan komen er twee fotonen bij vrij. En dat zijn, dat is straling en die kan je dus opvangen met een scanner. Nou krijg je weer van dit soort apparaten en dit soort beelden leveren die op. Goed, gaan we naar het verschijnsel halveringstijd en activiteit. Dus we hebben het nog steeds over radioactiviteit, dus over vervallende atoomkernen. Als je bijvoorbeeld een radium-220 deeltje hebt, dan kan die vervallen in een poloniumdeeltje en een alfadeeltje. En dit is dan het begin van een vervalreeks. Die vervalreeksen die kun je volgen als je de Bell 25A gebruikt. En wat ook kan doen is het aantal kernen dat je nog over hebt, kun je uitzetten tegen de tijd. En dan krijg je een zogenaamde vervalsprong, maar later zullen we er eentje zien. Dit is bijvoorbeeld een vervalreeks van, er zijn er twee, hier links en hier rechts zijn. Hier heb je bijvoorbeeld een vervalreeks van thorium. Die heeft 230 deeltjes in de kern waarvan er 90 protonen zijn. Als je de Bell 25A opzoekt wat er dan gebeurt, dan kun je zien dat er een alfa deeltje bij komt, dus een 4-2 helium deeltje. Dan hou je dus minder deeltjes over, 228 kerndeeltjes en 88 protonen. Dat is dus radon, dat kun je ook opzoeken in die tabel. En radon die is ook in, noem je dat, radioactief. En die vervalt en die zendt daarbij een elektron uit, een beta-min deeltje. Dat betekent dus dat de dochterkern, die heeft nog steeds 288 kerndeeltjes, maar die heeft één proton meer, ja, om te compenseren voor dat negatieve elektron. Dus die heeft er 89, dat is actinium is dat geloof ik. Nou, en die is ook weer radioactief en die vervalt ook weer. Beta-min verval noem je dit, dan krijg je deze. Die is ook weer radioactief. Alpha verval, dan krijg je deze. Nou, zo kun je hem helemaal volgen met behulp van tabel 25 en uiteindelijk kom je dan hier dus uit. De PB, dat is lood en die is stabiel, dus die zal niet verder gaan. Nou, dit is een andere vervalreeks, dit is de vervalreeks van uranium. Je kan ook zien dat op sommige plaatsen er twee mogelijkheden zijn, zoals hier is dit bijvoorbeeld. Hier kun je die kant op en vervolgens hierheen en daarheen, kom je daar toch op hetzelfde uit. En hier heb je dat ook, hier heb je meerdere mogelijkheden, hier bijvoorbeeld bij polonium. Je kan beta min vervallen. En je kan ook alfa vervallen. Uiteindelijk kom je ook hier ook uit bij BB lood en die is stabiel en daar stopt het dus. Nou, zulke reeks kun je dus helemaal volgen met behulp van tabel 25a. Hier hebben we net kwam het woord van die kromme, zeg maar. Dit is een kromme die hoort bij de jodium 131 isotoop. Het begint natuurlijk op moment 0 met 100% van de kernen die zijn er nog. Even kijken hoe groot is dan de halveringstijd. Nou, dan moet ik even kijken tot wanneer het 50% geworden is. Dat is hier. En zo, kijk, dat is dus 8 dagen. Dus de halveringstijd van jodium 131 is 8 dagen. Dat betekent dus na 2 halveringstijden dat er nog maar 25% over is. En na 3 halveringstijden nog maar 12,5%. Enzovoort, enzovoort, enzovoort. Nou, dat kun je natuurlijk ook in de vorm van een formule zien. Deze lijkt net op de intensiteitsformule die we eerder zagen. De intensiteit, het aantal elektronen, isotopen wat je nog hebt op een bepaald moment, hangt natuurlijk af van het aantal isotopen waarmee je begint. Vermenigvuld met een half tot de macht t gedeeld door t half. T is de tijd waarover je de zaak meet en t half is de halveringstijd. Ja. Zo kun je dat volgen. Het begrip activiteit moet je kennen. Activiteit is het aantal deeltjes dat per seconde vervalt als gevolg van radioactief verval. Die activiteiten kun je bijvoorbeeld uit een grafiek halen door middel van een raaklijn. En die kan hem ook berekenen met behulp van deze formule. Hier zit die raaklijn in zoals je ziet. Kijk, de activiteit is dus
dn gedeeld door dt maal het aantal waarmee je begon. Nou, even in de praktijk. Hier heb je dus een activiteitsgrafiek van een bepaalde radioactieve stof. Dat kun je zo volgen. Als je nou wil weten hoeveel deeltjes er op na 5700 jaar vervallen, nou, dan bepaal je dus de activiteit in feite. Dat doe je dus met de raaklijn. Die teken je hier aan. En dan de verticale waarde delen door de horizontale waarde. Dat zie je hier gebeuren. En dan krijg je als antwoord 56 becquerel. Dat wil dus zeggen dat na die 5700 jaar er nog steeds gemiddeld 56 deeltjes per seconde vervallen. En je kan zien dat dat later, dat dat steeds minder wordt. Hè. Als je hier een laaglijn trekt, dan is die veel minder steil. Dus zal dat, die waarde ook kleiner zijn. Zo bepaal je dus de activiteit grafisch uit de grafiek, waarin horizontaal de tijd staat. En verticaal het aantal deeltjes wat er nog is. Nou, je kan die activiteit ook op twee andere manieren berekenen, met behulp van deze formule. De activiteit is een natuurlijke logaritme van 2 gedeeld door de halveringstijd, maal het aantal deeltjes waarmee je begon. Of, en dan heb je weer een formule, die lijkt er weer erg op, hè, die zagen we net al. De activiteit is de oorspronkelijke activeringstijd, maal een half gedeeld door t, gedeeld door de halveringstijd. En A0 is dan de activiteit in het begin. Nou, laatste paragraaf, risico's bij medische beeldvorming. Je werkt met straling en straling is natuurlijk, kan gevaarlijk zijn voor je lichaam. Daarvoor is er een stralingsdosis te berekenen. Dat is een maat van de straling die kan ontstaan. En hoe bereken je nou? Nou, de stralingsdosis is de hoeveelheid energie die geabsorbeerd is door een lichaam of een lichaamsdeel, gedeeld door de massa van dat lichaamsdeel. Dan krijg je de stralingsdosis, kun je dan daarmee uitrekenen. Nou is het wel zo dat alfa-straling een veel groter ioniserend vermogen heeft dan andere straling, dat zagen we eerder. En die is dus daarom ook gevaarlijker. Om dosis van straling te kunnen vergelijken is daarom de weegfactor WR ingevoerd. En de equivalente dosis die houdt dus rekening met die weegfactor. Die weegfactor kun je trouwens vinden in de BINAS. Hier de formule. De effectieve dosis is de weegfactor maal de dosis die we net hadden berekend met deze formule. Hier heb je die D. Zie je wel, D is E gedeeld door M. Dan hou je niet rekening met welke straling het is. Met deze formule doe je dat wel. Vandaar dat die weegfactor in gebruik is. Voor alfa-straling is die weegfactor 20. En voor beta- en gamma-straling is die 1. Dus deze wordt als 20 keer zo gevaarlijk gezien door die weegfactor. Nou, er zijn natuurlijk stralingsnormen. In BINAS 27D1 kun je zien wat de straling uit kan richten in een lichaam. Terwijl eronder kun je de dosislimieten, stralingsbeschermingsnormen enzovoort zien. Aantal hoeveel je per jaar mag ontvangen aan een bepaalde dosis hangt ook af van wat het effect natuurlijk is. En er is natuurlijk ook de natuurlijke achtergrondstraling. Dat is ongeveer 2 millisievert per jaar. Nou, patiënten met tumoren worden natuurlijk vaak bestraald. De bestraling moet natuurlijk zo veel mogelijk tumorcellen doden, maar de andere cellen juist niet. Dat is soms handig om de bestraling dus vanuit het lichaam te laten plaatsvinden. Soms is het handig om dat vanuit buiten te doen, dat kan allebei. Dus als het inwendig is, dan kun je dat bijvoorbeeld doen met injecties of met capsules die je mondeling inneemt. Of via je achterwerk met radioactieve stoffen. Dat is allemaal mogelijk. Nou, hier zie je een opstelling waarbij dus de tumoren bestraald worden door een ronddraaiende bestralingsapparaat. En alleen deze plaats wordt natuurlijk steeds geraakt en de omliggende plaatsen die worden natuurlijk niet de hele tijd geraakt. Dus de tumor die krijgt de volle lading, want de weefsel eromheen niet. Dat maakt het minder gevaarlijk. Heb je ook nog, wat je ook moet weten, is het verschil tussen bestraling en besmetting. Bestraling is eigenlijk hetzelfde als dat er ergens licht opvalt. Dat is gewoon elektromagnetische straling die erop valt. Besmetting, dan zit er echt radioactieve stof op je lichaam. Sommige mensen zijn bang voor bestraalde groenten bijvoorbeeld, maar er is geen enkele reden voor. Het wordt pas gevaarlijk als er radioactief materiaal echt op de groenten die je zit eet. En dat bij bestraalde groenten is dat dus niet zo. Nou, daarom zijn er dosimeters ingevuld. Daarmee kun je vaststellen hoeveel straling er is. Die zien er zo uit. Je hebt ook Geiger-Müller tellers. Die registreren dat met behulp van tikken. En die houden dat gewoon bij. Op een scherm kun je dan aflezen hoeveel straling je in totaal ontvangen hebt. Nou, dit is het einde van het filmpje. Twee filmpjes over hoofdstuk 12 medische beeldvorming. Dankjewel voor het kijken. En misschien kijk je ook nog eens een keer naar een ander filmpje. En zo, tot ziens.